concert voor de pauze spelen we een programma van onszelf met onder andere Schubert-symfonie. Maar om de vertelvoorstelling Vrijheid spreekt in te leiden, is het laatste stuk voor de pauze is Kol Nidrei van Bruch. En gespeeld door een van de solisten van het orkest. En de vertelvoorstelling van Robert Duizend gaat eigenlijk over het verhaal zijn vader die Auschwitz heeft overleefd, maar ook de viool die Auschwitz heeft overleefd. Dat is zeg maar het directe verhaal, de directe aanleiding. Maar het gaat natuurlijk eigenlijk uiteindelijk gaat het over iets veel groters naar mijn mening. En dat is dat we elkaar vrijheid moeten gunnen. En dat de een zijn vrijheid niet mag leiden tot de onvrijheid van de ander. Er komen steeds meer mensen in Bergen-Belsen. Het kamp wordt alsmaar voller en voller en er breken ook ziektes uit. Ik krijg difterie. Een maand lang lig ik tussen wel 100 andere zieken in een barak met maar 1 wc en alleen 's avonds wat water. Gelukkig kan Lottie mij stiekem verzorgen en ik krabbel beetje bij beetje weer op. Maar om mij heen sterven mensen door ziektes en uitputting. Ik vertel het verhaal van mijn ouders over wat zij tijdens de Tweede Wereldoorlog hebben meegemaakt. Ik heb de oorlog zelf niet meegemaakt, ik heb hem meegekregen, zeg ik altijd. Ik had ook nooit gedacht dat ik het verhaal zou kunnen vertellen. Want ik was altijd in de veronderstelling dat je dat zelf moest hebben ondervonden. Maar ja, ze zijn er niet meer en ik ben het toch gaan doen. En ik ben opgeleid om gastspreker te worden, voornamelijk op scholen. En om hun verhaal dus toch door te vertellen. En dat vind ik ontzettend belangrijk. Ontdaan van alle waardigheid worden Lottie en ik opnieuw in wagons gedumpt. Waar naartoe? Alsnog naar Auschwitz. De trein rijdt. Rijdt. Staat stil.